Vandaag is het maandag 27 juli. Mijn vakantie is bijna voorbij. Morgen nog een dag vrij en dan weer aan het werk. Ik voel het al een beetje. Die lichte vakantieblues. Ik ben laat opgestaan, zonder plannen. Vandaag wilde ik gewoon niets doen. Geen uitjes, geen lijstjes, alleen luieren. 's Ochtends heb ik lang op de bank gelegen, met een kop thee en een tijdschrift. Ik heb teruggedacht aan de afgelopen weken. De kermis, de barbecue bij Piet, Giethoorn. Wat een mooie vakantie was het. Rond het middaguur heb ik toch mijn koffer gepakt. Al is dat raar, ik ga nergens heen. Maar het voelde goed om alvast op te ruimen. Zomerkleding wassen en netjes wegleggen. 's Middags belde Sarah. Ze vroeg hoe mijn vakantie was geweest en ik heb haar alles verteld. Het was fijn om terug te kijken samen. Ze zei dat ik er ontspannen uitzag, zelfs door de telefoon. Ik heb ook nog even met Mirjam geappt. Ze is terug uit Spanje en klinkt bruin en blij. We spreken deze week nog af. Misschien op hetzelfde terras als laatst. Ik heb ook alvast mijn spullen voor morgen klaargelegd. Niet voor werk, gewoon voor de laatste vrije dag. Ik wil hem nog goed gebruiken, zonder haast. Tussen het opruimen door heb ik oude foto's bekeken op mijn telefoon. Van de kermis, van de barbecue, van Giethoorn. Wat een zomer, dacht ik. 's Avonds heb ik vroeg gegeten en ben ik op tijd naar bed gegaan. Morgen is mijn laatste vrije dag. Ik wil er nog van genieten, rustig en zonder haast. Daarna begint het gewone leven weer. Maar dat is oké. Deze vakantie was precies wat ik nodig had.